Ik ben in Boetenpost en ik ben op zoek naar een lam met vissen. Hij is onmeld trots zijn vrouw, Sonja. Want die vertelde ons dat lammet zit altijd van haar kleer. En omdat ze vaak last heeft van eczeem, dan is hij direct voor haar. Plus ze hebben Kwartlien een mooi plakje voor hier. En hij doet alles aan het huis. Dus ze zei, dat verdient een mooi plompje. Dus ik krijg een hartstikke mooi pakketje bij mijn naam van echte bakker Eddie de Jong. U hem in de Westerheen. Dus ik zal even zien wat er thuis is. Mag ik vragen wat jouw naam is? Jazeker hoor, Lammert. Dan ben ik op zoek naar jou. Oh, dat is net best. Nou, dat is wel Ik best. geloof dat Jim op zich bent dan de politie. Dat is hè? Want ik heb namelijk, ik ken hem hier net oei en ik zet hem aan voor je daar, maar ik heb een mooi pakketje. Nou, dat is perfect. Zeker, ik zet hem hier vast even daar. En waar ga ik daarom te danken? Ja, wat denk je al? Ik zou het echt niet weten. Iemand had je ongemeld voor een mooi pakketje. Mijn vrouw vast. Dat heb je helemaal goed, ja. Dan komt die boef naar het piekenhak. Dat klopt, ja. Ja, Die had een mailtje gestuurd en zei van Nou. ja, je stuurt altijd van haar kleren. Nou, dat valt op mij toch. Ja? Het is toch de gewoonste zaak. Ja, voor de meeste Vind mensen ik wel. misschien wel, maar Ja. ze voelt toch wel dat je daar even voor bedankt mocht worden. Nou, dat is perfect. Nou, dat zou ik zo aan een bij waarom bedanken. Ja. Ja, want zij had soms wel een prutte last van eczeem, vertellen. Ja, de handjes. De handjes, dat werkt net mij. En dan is het wel lastig soms, zeg maar, voor haar. Ja. Nou ja, dan helpen we het dan een beetje meer. Ja, dat jetsa vind ik. En je bent hier echt een prutte om het huis aan de gang, vertel? Ja, lekker toch? Want je hebt je droomplaatje voor, zei ze. Ja, best wel. Jawel. Waarom is dat zo? Ja, weet ik net. Zoals om je heen, dat zei het van mij genoeg. Moest er dan prut om gebeuren dan? Er moest best nog wat gebeuren, maar het deed die toch nooit net zien. Wij ga ik in de flat bij, het deed die zelf toch nooit net zien. Dus werken er altijd, zeg je? Jawel. Maar dat is ook wel lekker. Ik ben een beetje de dagelijkse dingen via het gewoon even lekker. Je vindt het dus eigenlijk wel fijn, een beetje bezig. Jawel. Nou ja, toch voelt het nodig om je even te bedanken voor alles Nou, dat is wat je perfect. doet voor haar. Hartstikke mooi. Dus vandaar een mooi pakketje. Maar je wel pak uit je wel. Nou, zo je even zien. Even zien wat er erin zit inderdaad. Nou, dit smaakt dan Dat ligt vast er wel al, voortreffelijk. Dit kreeg wie wel op. Dat denk ik ook wel. Dus zoals ik vast wel wat van haar willen. Nou ja, dan maakt dat, hè? Ja, dan samen delen, toch? Nou, perfect. Is er nog Hartstikke iets mooi. wat je zezen wil als je zo, ja? En natuurlijk, hartstikke bedankt hiervoor. En wat je voor me kwam doen, dat jetza.